25 maart wordt het precies 40 jaar geleden dat een nieuwe lichting bij het Militair Muziekkorps van de Limburgse Jagers bij elkaar kwam. Die zitten nu, 40 jaar later, in een reuniebijeen hier in het Raadhuis in Meerlijk. En dat worden gooimuzikanten, maar het worden ook bofkonten. Want terwijl die andere militairen door het Steint waren aan het lopen, shottersputjes aan het graven worden en tijgeren, zaten die lekker warm te repeteren. In november zijn we voor de eerste keer bijeengekomen. En het resultaat is dat we de ganse complete muzikanten weer allemaal hier zijn. Er zijn veel muzikanten die hebben 40 jaar nog geen instrument meer gehad. Dus dat is alleen maar toejuichen. En de reacties die we dus kregen, wie we dus de brieven de deur uit stuurden, die waren zo positief. Ja, dan kent ze dus alleen maar, dat kan iedereen maar winsten als ze gaat organiseren. Dus dat is fantastisch. Chef, Limburgse jager, dat beste voor de leven, jong. Daar best er trots op. Ja, en zeker als je geen Limburger bent. Want ik ben dus een echte Brabander. En zoals we zongen, we zijn trots hierin te mogen dienen. Zeg, zo'n reunie, geweldig hè? Ja, ik heb hem mee georganiseerd en ik moet zeggen, ik had nooit gedacht dat we met zoveel man vandaag hier nog zouden zijn. En ook nog, zij het wat minder als toen, toch nog wat geluid uit die instrumenten krijgen. Het was een militaire kapel, maar speelde er nu alleen maar militaire muziek, militaire marsen of dicht ook het normale repertoire? We begonnen natuurlijk aanvankelijk met militaire plechtigheden op te lusteren. En nou horen uiteraard gewoon marsen bij je. Dat was, althans voor mij in den tijd en ook voor veel muzikanten bij de Limburgse Jagers, ja, was er al een verademing ten opzichte van de harmonie en fanfares in de gewone dorpen. Je kreeg toch op heel korte tijd een hele hoop muziek onder ogen. En, ja, dat was toch wel voor die tijd een behoorlijk niveau, moet ik zeggen. Hoe kwam ze vroeger eigenlijk bij de Limburgse Jagers? Kost zich toch voor opgeven? Moest ze dat voor spelen? Die kost zich inderdaad voor opgeven, maar er ging toch altijd een test aan vooraf. De heer Jochems en de heer Bouguenot, dat waren vroeger de kapelmeester en de onderkapelmeester. Daar moesten een voorspel aan doen. Dus een stukje prima vista spel. Maar dat waren toch wel jongens met niveau. Dus uit de 200 muzikanten wordt er gewoon de 40, 50 beste uitgezocht. Ik heb 30 jaar niet meer geblazen. Maar het is natuurlijk wel heel leuk om met de groep toch weer eens te horen. En het valt eigenlijk, als je de muziek hoort, wel weer heel erg met. We waren ontzettend een bofkontje. We repeteerden 3 keer per dag, van 9:30 tot 10 en we van 10 tot 10:30 koffie drinken en boer eten. 's Morgens om 11:30 een grote bak boerswedstrijden. En dan waren het weer repeteren tot 12 uur en 1:30 begon het weer tot 3 uur. En dan is het zandje vreten in Venlo. Els, dat kost ze vroeger met toeskomen met een echte Limburgse jager, hè? Ja, zeker. Dat waren trots als de vriend of man muzikant waren bij de Limburgse Jagers. En nog hummerig kan ik me voorstellen dat er zich vreugde op die reunie, hè? Geweldig. Het waren wie het bericht kwam nou meteen van daar doe ik deel aan en we gaan er samen in en samen een lekkere gezellige dag van maken. Jan Zandhuis uit Zwolle. Jan, je moet een moeilijke tijd hebben gehad. Tussen die drinkende katholieken allemaal en jij als protestant, dat was even wennen. Ja, dat was even wennen, maar ik had eigenlijk nauwelijks een biertje gedronken voordat ik in Limburg terecht kwam. Maar ik heb het echt geleerd op het pleintje. Ja, dat was de vaste stamkroeg. En daar hebben we, als we binnenkwamen, werd het meteen al een vat aangeslagen. En daar heb ik het echt geleerd. En Zeg, de taal, want die Limburgers, als die onder elkaar zijn, die spreken echt geen Nederlands. we waren met 4 Hollanders en de rest dus Limburgers. En ik kan me heel goed voorstellen dat je dan niet met 40 man Nederlands kan spreken. Dus ik kan alle dialecten in Limburg kan ik goed verstaan. De mars van het regiment, liet een geweldig mooie mars, hè? Ja. Dat was heer Jochems, die we dus als onderkapelmeester hadden. Daar was er ook bijzonder trots op. En als we hem uitvoerden, zeker speciaal met major Jochems, dan werden we altijd keurig, plechtig, statig uitgevoerd.
c'est la mort.